Duitse toeristen annuleren hun reservering voor paasweekend. Het is dinsdag 23 maart. Dit is Zeeland Nu. Wel optimisme over komende zomervakantie. Creatieve oplossingen voor kreeftenverkoop. En Torentje maakt het plaatje compleet. Goedenavond. Nederland zet zich schrap voor weer een persconferentie van het kabinet, straks om 7 uur. Door oplopende besmettingscijfers zullen de coronamaatregelen niet worden versoepeld. En daardoor lijkt het paasweekend voor de Zeeuwse recreatiesector verloren. Aangeschoven is collega Niels Schuurbiers. Niels, je hebt gesproken vandaag met veel mensen in de recreatiesector in Zeeland. Ja, wat zijn de verwachtingen voor Pasen, voor de meivakantie? Nou, de Duitse lockdown is verlengd en reizen wordt daarmee afgeraden. En dat betekent dat hotels en campings nu zien dat Duitse boekingen worden geannuleerd of verplaatst naar later in het seizoen, als het hopelijk weer wel kan. Dus ja, niet iedere ondernemer zal daardoor een goede Pasen gaan draaien. De hoop is wel dat de Nederlandse toerist nog een hoop van die plekken gaat opvullen, want die wacht over het algemeen wat langer met boeken, omdat hij toch eerst wil weten wat voor weer dat wordt. En dat ziet er vooralsnog goed uit. Ja, en mag in de meivakantie ook nog niet naar het buitenland reizen. Dus in ieder geval, we kunnen wel toeristen ontvangen. Dat was vorig jaar rond deze tijd, was dat wel anders, hè? Zeker, vorig jaar rond deze tijd ging Zeeland een maand in waarbij de toeristische sector op slot ging. En daarbij was het veel strenger dan de rest van Nederland. We hebben een paar van de hoofdrolspelers van die tijd gevraagd hoe zij hierop terugkijken. Ik denk dat dat het moeilijkste besluit is geweest in mijn loopbaan. Het was onze boterham en je hebt grote bedrijven, je hebt familiebedrijven, dus daar waren we niet blij mee. Wij moesten ook naar Duitsland en België zeggen: wij ontvangen u graag, maar nu even niet. Nou, dat zijn boodschappen die wil je niet graag geven als je volgend jaar weer moet bedelen: toerist, kom naar ons toe. Wij hadden ook begrip voor de situatie, laten we dat vooropgesteld hebben. Alleen er werd gesuggereerd dat er misschien een hele grote drukteopkomst zou komen. En dat zagen wij dus heel anders. Maar de Zeeuwse ziekenhuizen konden toeristen er niet ook nog eens bij hebben. Ze zouden niet alleen zorgen voor extra besmettingen. Toeristen breken ook wel eens een arm of een been. Dus de veiligheidsregio had niet zo heel veel opties dan alleen toeristen helemaal te weren uit Zeeland. Het had misschien wel wat minder rigoureus gekund als er tenminste betrouwbare bezettingscijfers waren geweest. Toen hebben we ook het kenniscentrum voor toerisme van de Hogeschool Zeeland ingeschakeld om te zeggen: geef ons eens data. En toen is wel gebleken dat je niet echt kon zeggen van hoe zit het nu met de bezettingen. We hebben geen zicht op wie zit waar op welk moment. Hoeveel mensen zitten er in een bepaalde, hoeveel wordt er verhuurd. Er worden ook veel particuliere huisjes verhuurd. En daar was toen echt wel een angst. En toen hebben we ook wel gezegd, nou gaan we alle tweede huizen ook maar tegelijkertijd sluiten. Omdat we gewoon geen zicht hadden op hoe zit het nu overal. Daarom wordt er nu gewerkt aan een systeem om altijd up-to-date bezettingscijfers paraat te hebben. Maar ondanks het gebrek aan betrouwbare cijfers staat de veiligheidsregio nog steeds achter het besluit van vorig jaar. Terwijl andere toeristische regio's zonder problemen open bleven. Zeeland is wel iets anders dan de Waddeneilanden, moet ik eerlijk zeggen. Want dan kun je behoorlijk sturen op hoeveelheid. En in Zeeland komen natuurlijk wel 1 miljoen mensen. Het is het tweede drukste gebied in Nederland. Ik praat niet vaak premier Rutte na, maar we moeten met beperkte kennis, moest je toen wel 100% besluiten nemen. Uiteindelijk heeft de sluiting een maand geduurd en daarna werden de toeristen weer in stapjes toegelaten. Maar tot blijvende imago- en omzetschade heeft het, mede dankzij het mooie weer en de reisadviezen, niet geleid. Integendeel. Pak een beetje, normaal gesproken zit Zeeland bij wijze van spreken 3-4 weken absoluut vol. Dat is echt alles bezet. En we zagen nu dat dat wel 2-3 maanden was. De zomer in Zeeland is weer ontdekt. En volgens mij zal dat imago nog lang doorgaan, dat je in Nederland goed op vakantie kunt. Er kwamen natuurlijk altijd wel Nederlanders, maar dat was afgelopen jaar wel meer dan andere jaren. En wij denken, als we de geluiden horen van hun reacties, dat zij ook wel verknocht zijn aan Zeeland en dat ze ook vaker naar Zeeland zullen komen. Dus eigenlijk corona was de beste gratis reclame die je kon bedenken? Als je het zo zegt, dat denk ik wel, ja. Ja, het klinkt misschien een beetje wrang, maar gaat Zeeland dan komende zomer toch weer profiteren van de coronamaatregelen? Ja, de campings, verhuurders en hotels die ik heb gesproken, die zijn in ieder geval hoopvol. Omdat ze al behoorlijk wat boekingen voor die zomer binnen zien komen en binnen hebben. Dus als reizen naar het buitenland daarbij ook nog eens wordt afgeraden komende zomer, dan zal de Nederlandse toerist wellicht ook nog meer richting Zeeland komen. Dus het lijkt erop dat het een goede zomer gaat worden voor de Zeeuwse verblijfsaccommodaties, als ze open mogen blijven natuurlijk. Niels Schuurbiers, dankjewel.
In het tv-programma Opsporing Verzocht krijgen kijkers vanavond foto's te zien van enkele verdachten van oplichtingszaken in Zeeland. 3 Zeeuwen zijn door deze verdachten vele duizenden euro's kwijtgeraakt. De verdachten deden zich voor als bankmedewerkers en belden de slachtoffers met het verzoek om geld over te maken. Eén slachtoffer uit Heinkesand kreeg bezoek aan de deur van een van de verdachten. Die deed alsof hij de directeur van de bank was, die de bankpas van de man kwam ophalen om hem te vernieuwen. Een maand later bleek dat het slachtoffer 25.000 euro kwijt was. Koning Willem-Alexander heeft vandaag een informeel werkbezoek gebracht aan Zeeland. Hij sprak met een aantal Zeeuwse bedrijven over waterstof en hoe dat kan helpen bij de energietransitie. Ook sprak hij over de samenwerking in de regio op het gebied van verduurzaming. Omdat het om een informeel bezoek ging, is er verder niks over het bezoek bekendgemaakt. De kustloop in en rond Vrouwenpolder gaat dit jaar op 4 september vooralsnog door. Dat heeft de organisatie bekendgemaakt. De organisatie verwacht dat tegen die tijd genoeg mensen zijn gevaccineerd om een veilige wedstrijd te garanderen. Vorig jaar werd de wedstrijd nog vanwege de coronaregels afgelast en kwam er een virtuele kustloop. Aan de wedstrijd doen ieder jaar zo'n 1500 mensen mee. En het biedt naast een wandeltocht ook onder meer een halve marathon. Zijn deze klompen Zeeuws? Deze exemplaren uit 1945 waren mogelijk van een Canadese soldaat die in Zeeland heeft gevochten. De klompen zijn nu terechtgekomen in het Klompenmuseum in Eelde, waar ze zich buigen over de herkomst. Deze klompenmaker uit Heinkesand sluit niet uit dat de klompen inderdaad uit Zeeland komen. Er zou natuurlijk heel goed Zeeuwse klompen geweest kunnen zijn, omdat in de tijd de Canadezen hier zo waren in Zeeland. Dus dat kan goed wezen dat een soldaat die meegenomen heeft naar Canada toe. En wat ook een grote mogelijkheid is, dat mensen die vanuit Zeeland geëmigreerd zijn naar Canada, die klompen meegenomen hebben. Dus de mogelijkheid is zeer zeker aanwezig. Maar ik kan niet met zekerheid zeggen of het Zeeuwse zijn. Dan zou je eigenlijk moeten weten de beschildering van welke klompenmaker dat is, omdat elke klompenmaker zijn eigen beschildering op de klompen heeft. Maar dat is hier niet te zien. Dat is hier niet te zien. De zoektocht gaat nog even verder dus. Het torentje van de timmerfabriek in Vlissingen werd in de oorlog verwoest, maar is nu bijna klaar om teruggezet te worden. Dat moet de kers op de taart worden voor veel Vlissingers die hun werkzame leven op de Scheldewerf doorbrachten. En één van die Scheldemannen is Wim Jaspersen. Hij gaat bijna elke dag wel even kijken hoe de bouw vordert op zijn oude werkplek. Wim Jaspersen begon als jochie van 12 op de Scheldeschool en werkte 45 jaar op de werf. Van 1955 tot 2000, toen ben ik eruit gegaan. Ik ben misschien naast op de Schelde geboren, ik weet het ook niet. Ik ben machinebankwerker geweest en daarna ben ik in de controle gegaan. Nu fietst hij bijna elke dag wel even naar zijn oude werkterrein om te kijken hoe het gebied een nieuwe invulling krijgt. Ja, en je gaat van het verleden naar de toekomst en het heden, wat ertussen zit, dat is eigenlijk het mooist. Zeker nu. Nou zie je echt nog zoveel jaren, nog 40 jaar. Hoe lang is het niet geleden dat ze het oude stadhuis hebben gesloopt? Dat is al 40 jaar geleden. En er is eigenlijk weinig of niks gebeurd. Er is allemaal maar gekletst. Er is veel geld verspild aan kletsen. En nu zie je dus echt aan alle kanten wordt er wat zichtbaar gemaakt. Ja, dat vind ik mooi. Vanuit de voormalige timmerfabriek, die nu verbouwd wordt tot een luxe resort, is goed te zien hoe het Scheldekwartier eruit gaat zien. Het is een opwaardering voor Vlissingen, zonder meer. En de locatie is zeer geschikt. Het is een fantastisch zicht om hier te mogen wonen. Je kan het niet beter hebben. En nu ook het oorspronkelijke torentje op de timmerfabriek terugkomt, is volgens Jaspersen het plaatje compleet. Ik vind dat het erbij hoort. Geweldig, want het is eigenlijk de kers op de taart. Zo is de timmerfabriek altijd geweest. En ik ben blij dat het eigenlijk weer in de oorspronkelijke stand wordt herbouwd.
Optimisme onder de Zeeuwse kreeftenvissers. Donderdag start het nieuwe seizoen voor de Oosterscheldekreeft. En ondanks dat de restaurants nu niet echt veel kreeften bestellen, zijn de vissers ervan overtuigd dat alle kreeften die boven water worden gehaald, dat die ook verkocht kunnen worden. Een les die ze vorig jaar geleerd hebben. Dit soort beelden gaan we voor het tweede jaar op rij niet zien. Normaal gesproken wordt het seizoen van de Oosterscheldekreeft feestelijk geopend. De eerste kreeft wordt in ontvangst genomen door een bekende Nederlander en geveld voor een goed doel. Vorig jaar ging het niet door vanwege corona. En ook dit jaar zit een feest er niet in. Halverwege het seizoen gaan we een soort evenement organiseren waar we de kreeftensector in het zonnetje zetten wat mogelijk is. En dat is niet heel veel. Het seizoen begint op 25 maart. Vanaf dan mag er op kreeften gevist worden in de Oosterschelde. Vorig jaar dreigde een slecht seizoen omdat de grootste afnemers, de restaurants, dicht waren. Maar dat viel uiteindelijk mee. De kreeften hebben hun weg naar de consument gevonden middels diverse acties. Een actie in Amsterdam en een actie in Rotterdam. Vissers moesten creatief zijn en ook de handel. En dat is goed uitgepakt. En ook heel veel kreeftenvissers verkopen het in een winkel aan huis. Visser Gerry van der Hoek uit Kerkwerve is daarvan een voorbeeld. Aan huis heeft hij een viswinkel waar het hele jaar door vis verkocht wordt. En in het seizoen ook Oosterscheldekreeft. Hij deed de meeste kreeften aan de deur zelf verkopen. Levend of gekookt in ieder geval. En dat ging eigenlijk heel goed. De winkel hadden wel iets langer. Ook altijd onze eigen vis al deden verkopen. Dus de mensen wisten ons toch al te vinden. Maar tegenwoordig gaat dat nog veel makkelijker met internet, met Facebook, alles. De mensen weten echt wel te vinden op de duur. Door creatieve oplossingen werden de kreeften afgelopen jaar toch goed verkocht. Sommige vissers maakten afspraken met grote viswinkels in Amsterdam bijvoorbeeld. En andere vissers verkochten meer aan huis. Maar één ding is zeker, de kreeften raakten ze kwijt. Want het aanbod is altijd kleiner dan de vraag. Kreeft is een exclusief product, zeker. Dus wij kunnen niet voor heel Nederland kreeft zorgen, dat is makkelijk. Maar dat is helemaal niet nodig, dat hoeft ook geen eens. En meer vraag dan aanbod, dat betekent ook vaak een goede prijs. Van der Hoek maakt zich dan ook weinig zorgen voor het komende seizoen. Altijd positief, maar voor de horeca hoop ik dat de horeca natuurlijk wel open gaat. Dat is makkelijk. Die mensen hebben het echt wel nodig. Maar voor ons als visser, wij kunnen zeker van ons product af, dat is makkelijk. Dat is gewoon heel veel vraag naar. Net als ieder jaar loopt het seizoen van de Oosterscheldekreeft tot 15 juli. Het was een wisselend bewolkte dag vandaag in Zeeland, maar op andere plekken scheen de zon volop. En werd het zo'n 12 graden, goed voor de ontluikende bloemen. En ook morgen wordt een heerlijke lentedag, zon en temperaturen tot 13 graden in Zeeland. Maar dan slaat het om voor de rest van de week. Heel veel regen gaan we zien. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne dinsdagavond en graag tot morgen.